heen. Een hele slag voor de kinderen waard, voor ons is een verbetering. Wij waren dan nog zeer tevreden, want verder kwam er niemand mee. Bij ons maar die was dan weer snel verdwenen. Weer dat de vakantieman, als het maar even kan, dan neemt hij het er dikwijls van. Steeds naar de oren toe, na zoveel reizen is hij nu dan moe. In zijn allochtonisch moet hij zijn, daar staat zijn caravan, dat wordt zijn vaste stek. Ja, nu hij alle tijd op de rug en hij blijft hij op zijn plek. Dat is toch wel wat gek. Hij inventariseerde voor de kinderen waar moest af. Hij vroeg de Noorderbrieven heen, voor hem was het werk geen straf. Maar tussen de bedrijven door deed hij nog heel veel anders hoor. Ja, Gerard is een culturele vogel. Want op het ruilgebied heeft hij zijn gelijken niet, heeft een uitje in het verschiet. Tentoonstellingen hier en daar, met zo'n agenda ben je ook nooit klaar. Al dat cultureel gedoe, wat zit daarachter, ja wat zou dat kunnen zijn? Was hij tot Lieve Monet en Picasso voorbij, nog Anton Pieck? Was hij zelfs soms artistiek? Gerard de vakantieman, als het maar even kan, dan neemt hij het er dikwijls van. Steeds naar vreemde oorden toe, na zoveel reizen is hij nu dan moe. In Sint-Antonis moet hij zijn, daar staat zijn caravan, dat wordt zijn vaste stek. Juist nu hij alle tijd op de reis, ik blijf hij op zijn plek.